Vorige week in 15 jaar na Starmaker. Tijdens hun optreden op de TMF Awards proefden de talenten voor het eerst van hun succes. Ze hoorden de eerste gitaarsnaren van Dem en het publiek ging los. Ja, het was één grote gekte. Wij stappen de bus in en honderden mensen stonden allemaal op van dat plein en die begonnen achter onze bus aan te rennen. Wat is dat? Waarom? Maar dat was allemaal nog niks bij wat hen buiten het Starmaker-huis te wachten stond. Het was gewoon niet te doen. Het was gewoon echt niet te doen. Ik weet nog dat ik niet meer over straat durfde. Het einde van Starmaker was bijna in zicht. Na 3 maanden op de Star Campus sloot Chaotic het programma af met 2 uitverkochte concerten in de Heineken Music Hall. We staan weer in de HMH natuurlijk op 10 december. Dus dan is die cirkel weer rond. We hebben hem toen officieel geopend. Wij waren de eerste toen. Voor mij is het concert, het waren 2 avonden, maar het was zo heftig dat ik daar heel weinig nog van kan herinneren. Stom hè, wel te zingen, momentjes, optredens en zo. Het was gewoon zo veel emoties en indrukken dat dat één grote mash-up voor mijn hoofd werd. Gillende fans die begonnen te huilen en flauw vielen, wellicht ook door de warmte. Dat gillen, dat is echt niet normaal. Als je die generatie had, die mensen die voor het podium staan, dat je als je naar huis ging, dan hoorde je gewoon piep alleen maar. Ik kan me wel bepaalde momentjes herinneren op het podium en dat we wel heel veel lol hebben gehad. En dat het daarna, dat we volgens mij gewoon nog naar het huis toe gingen. En de dag daarna naar huis. Met een laatste applaus was Starmaker ten einde. Maar voor de 7 leden van Chaotic begon het avontuur pas echt toen ze de volgende dag hun koffers pakten. Nou, op het eind mochten we de gevangenis uit. Zo voelde het een beetje. Doei, zie je. Dan is het opeens raar, want dan ga je naar huis. En dan? Terwijl dat je eerst natuurlijk heel erg argwaan had om het huis in te gaan. En dan ga je eruit en dan is het opeens eng. Dan kom je buiten en dan ben je beroemd in één klap. We hadden dat natuurlijk wel een beetje gemerkt al. Buiten hoorden we ook wel mensen af en toe Sika, boeien, Johanna schreeuwen. Dus we wisten wel, oké, natuurlijk, het komt elke dag op tv, dus we wisten dat het leefde. Maar op het moment toen we ineens echt buiten in het wild rondliepen, toen beseften we pas van wow, dit is huge. Het eerste wat ik heel graag wilde, was de stad ingaan. Ik wilde lekker gewoon de stad in, het centrum in van Utrecht, een beetje shoppen, een beetje wandelen. En dus mijn moeder en ik zijn de stad ingegaan en ik vond het zo eng, want ik werd helemaal nagewezen en geroepen en weet ik veel wat. En ik wist gewoon niet wat me overkwam, want je wordt gewoon, of je bent op dat moment publiekelijk bezit. En daar was ik me dus helemaal niet bewust van. Dus ik ben daarna, ik zeg maar, we gaan nu naar huis. En ik heb me toen ook 2 weken opgesloten, want ik vond het helemaal niks. Oh my god. Dat is niet normaal. Er zijn veel te veel mensen hier. En dan komt mijn moeder al aangelopen. Over straat was echt nauwelijks een optie. Want als we echt 1 seconde stilstonden om 1 persoon een beetje aandacht te geven, dan was het voor de rest van de mensen een teken om dan ook die aandacht te vragen. En dan stond je vast. Bushra was een keer bij mij op bezoek, liepen met z'n tweeën door de winkelstraat. En we stonden gewoon binnen no time vast. Met mensen om ons heen die een handtekening wilden. En daar stonden we dan gewoon 1 uur, 1,5 uur, totdat Bushra echt gewoon, nu gaan we weg, zijn we weggerend. Dat geloof je toch gewoon niet, maar zo was dat. Zo was dat gewoon toen.
Mensen gingen in bomen hangen, klommen over mijn hek heen, stonden aan de deur te bellen, wachten me op, weet je wel, van die gekke dingen. Mensen kwamen ook voorbij fietsen om me gewoon al een tekening te vragen, maar het waren wel momenten dat ik echt dacht, ja, dat ben je gewoon niet gewend. Ik denk dat de gekte die een Justin Bieber meemaakt als hij naar Nederland komt, dat we diezelfde gekte hebben gehad. Het is gewoon on-Nederlands, zeg maar. Alleen van bijvoorbeeld Doe Maar kenden ze nog een beetje die hysterie. Ik weet nog wel dat we een keer naar het zwembad gingen met een vriendin. En ik daar in mijn handdoek ging liggen en na een kwartier maar gewoon ben gegaan. Want het was gewoon niet te doen. Het was gewoon echt niet te doen. En ik heb ook heel vaak gedacht van, oh, ik doe nu even een muts op. Want dan herkennen ze me niet. En dan gewoon niet er bewust van zijn dat heel Nederland je in alle staten heeft gezien. Ze hebben je wakker zien worden, naar bed zien gaan, met make-up, zonder make-up, zwetend, noem het maar op. Op een gegeven moment is de lol er wel een beetje vanaf. Dan wil je gewoon winkelen. En niet alleen maar foto's maken en handtekeningen en zetten. Dat was wel een ding. Je moet je voorstellen dat je als een puber gewoon daaraan wordt blootgesteld. Wat ook nog eens iets is wat in heel veel mensenlevens niet gebeurt. Ik weet nog dat ik niet meer over straat durfde toen ik 17 was. Omdat ik zo, waar mensen van denken, ook wil bekend worden. Ik vond het uiteindelijk gewoon het engste van allemaal. Mensen zeggen zoveel dingen op straat en houden je tegen en zeggen maar alles wat ze van je vinden. Dat is best wel eng, zeg maar. Eerst kijkt er geen hond naar je om, althans niet veel. En dan ineens echt iedereen. Het zij positief, het zij negatief. Je kreeg dan wel eens wat naar je hoofd geslingerd. Over bepaalde geaardheden die je dan wel of niet zou zijn. Nou ja. In het begin was dat wel raar natuurlijk. Dat weet je wel, gasten dachten van oh, homo of zoiets, weet je wel. Ja, oké, weet je wel. Dan denk ik ook van prima, dude, weet je wel, moet je lekker zelf weten. Het is niet te beschrijven hoe dat dan is en wat het met je doet ook. Ik denk dat als je 17 bent en zo populair bent en je krijgt zoveel aandacht van iedereen, ja, het kan haast niet anders dan dat je een beetje gaat zweven. Ik heb ook gezweefd die tijd. Sommige dingen, het gaat allemaal om jou, weet je wel. Dus op een gegeven moment vergeet je zelfs om aan andere mensen te denken. Dat had ik wel met mijn familie, weet je wel. Die hebben me echt wel af en toe gewoon eventjes gewoon op mijn plek gezet. Zo van, hé, maar wij zijn er ook nog, weet je wel. Je zit in zo'n sneltrein en die leeftijd dat het bijna af en toe niet te bevatten was waar je in zat. En wat je hersenen dan ergens doen, is dat toch maken ze dat weer normaal of zo. Dus ik weet ook nog heel goed dat wij, heel verwend voor de zoveelste keer in Ahoy stonden voor de Pepsi Awards. En dat ik met Bush echt zo zei van, voel jij nog wat? Nee. Weet je, geen zenuw of adrenaline, zo snel kan dat gaan. En daaraan besefte ik ook van wow man, dat is wel echt, het wordt op een gegeven moment ook gewoon werk. Het succes van Chaotic leek niet te stoppen. Het debuutalbum Bulletproof was goed voor dubbel platina. De singles bestormden stuk voor stuk de hitlijsten. En op hun eerste tour speelde de band voor meer dan 50 volle zalen. Reden genoeg, zou je denken, om voorlopig nog met z'n zevenen verder te gaan. Maar niets was minder waar. In december 2001 maakte Sita bekend uit Chaotic te stappen om zich volledig te richten op haar solo-carrière. Ik kan het niet meer combineren en het wordt zo te druk en Chaotic gaat nu ook een nieuw album opnemen. En mijn album is al opgenomen, die komt in januari uit en die van hun komt volgend jaar uit en het wordt zo druk dat het gewoon nu niet meer kan. Dus we hebben met z'n allen besloten dat we zo verder gaan. Het nieuws was voor veel fans een schok. Maar de band zelf wist al lang dat dit moment zou komen. Toen ik auditie deed, was er een programma waar ze een solo-artiest zochten en een groepje. Toen zeiden ze, we zijn bezig met een groep, nationaal en voor een solo-carrière internationaal. Dus ik dacht, dat klinkt interessant. En ik zag mezelf nooit in een groep of zo. Ik ben nooit, ik vind het altijd heel gezellig in een groep, maar... Ik had wel mijn zinnen gezet op de solo artiest. Dus toen ik het huis inging, was dat nog steeds een doel, zeg maar. Op een gegeven moment was het al duidelijk van oké, eentje gaat er solo. En dat gingen ze doen met een poll. En we kregen allemaal een liedje. En degene die het hoogst in de poll stonden, die mochten dat liedje die avond live doen. Ik weet niet welk liedje ik had, maar ik heb hem geoefend als een malle. Op een
gegeven moment merkte ik wel dat ik best wel populair was. Omdat mensen konden stemmen op degene die ze het leukst vonden. Sita staat nog steeds op de eerste plaats met 17%. En op een gegeven moment mochten Bart en ik een duet opnemen samen. En dat werd ook echt een ding. Dus ik had natuurlijk wel een beetje in de gaten van... ze vinden me wel leuk. Wij konden wel in het Huis de Pol blijven volgen. En tot aan het einde van de week stond ik gewoon vet bovenaan. Met Sita samen. Dus ik dacht, ja, ik moet wel echt mijn huiswerk doen. En ik moet het wel echt doen. En ik kan me nog heel goed herinneren. Ik dacht, ik ben alles kwijt. Ik vergeet het en ik weet het niet meer. En die liveshow kwam en... ik was gewoon zat helemaal niet meer in die poll. Ik was gewoon echt er helemaal uit. Het gaat om 3 mensen. Om te beginnen is dat Anna. Anna, die gaat het vanavond doen. Het tweede talent waarvan we nog een solo performance gaan zien is Sita. Sita! De laatste is Stefan. Stefan! Toen was ik ook echt wel pist ook, omdat ik zit te vinden, dat klopt, dat kan niet. Je kan toch niet heel de week en nu opeens binnen nog geen uur tijd was ik gewoon helemaal nergens te bekennen. Ik was gewoon een soort van die hele uitzending helemaal de weg kwijt van hoe kan ik nou in vredesnaam, waarom mag ik nou niet zingen? Weet je, ja, je wil toch in ieder geval een kans krijgen om te zingen. Dus ik was sowieso verdrietig en boos. Ik dacht, ja, kom op zeg, dit is niet eerlijk. Het is niet eerlijk. Ik zong toen ook Kleinovic, geloof ik. Zij zong ook iets en toen moest daar niet door het publiek gestemd worden, maar volgens mij door Platenmaatschappij en Mojo en Mol, geloof ik, die 3. De Starmakers zitten ook te kijken in jouw geval. Misschien kun je dan even zeggen waarom ze jou moeten kiezen om een solo-single uit te brengen. Ik moet natuurlijk niks, maar ik zou het heel leuk vinden. En ja, weet ik niet, omdat ik het graag wil. En Sita heeft die gewonnen. Dit was onze uitslag. Sita! Ik vond het terecht dat zij die solo plek kreeg. Ik had hem zelf graag gewild, maar ik begreep dat zij hem kreeg, ja. Jij gaat de solo-single doen. Sita, gefeliciteerd! Ik was echt pist, want ik wilde gewoon weten hoe dat zat. Dus ik ben echt vragen stellen. En toen ben ik wel apart genomen om mij uit te leggen dat het verhaal was dat Sita het perfecte plaatje was wat ze zochten. Helemaal prima, maar dan hadden ze dat wel van tevoren moeten doen en mij niet de hele week in de zenuw moeten laten zitten. En toen ik de single hoorde, Happy, dacht ik, ja, dat is Sita, weet je, dat plaatje, dat klopte helemaal. Ik heb Happy ook al in de Star Campus opgenomen. Toen mocht ik eventjes naar Zweden. Leuk tripje om Happy op te nemen, superleuk. Dus toen wist ik al van oké, uiteindelijk ga ik de band uit en dan ga ik mijn solo-avonturen aan. Maar ja, omdat die groep op een gegeven moment zo hecht was geworden en we al hits hadden gehad, zeg maar, met Damn. En waar Sita natuurlijk ook gewoon in zat. Ja, hebben we op een gegeven moment besloten van ja, dan na het eerste album, we gaan eerst dit met z'n 7 doen. Daarna ga je je album afmaken en gaan wij met z'n 6 verder, zeg maar. Maar dat ging heel erg snel. Maar je gaat ook niet zeggen, tenminste ik was natuurlijk hartstikke jong nog en ik vond alles leuk. Dus ik ging daar gewoon in mee. De makers hebben dat zo bedacht. En ik dacht, nou te gek, solo. Ga ik doen. Ja, dat was een beetje onwennig. Ik bedoel, je bent met z'n 7 echt, je hebt iets bijzonders meegemaakt. Dan gaat er eentje weg. Nou, ik vond het wel jammer. Ja, ik vond het wel jammer dat ze ging. En volgens mij vond ze het zelf ook. Ik kan me alleen de meeting herinneren waarin ze vertelde van oké, nu is het klaar. Ik ga nu echt mijn eigen plaat promoten en we gaan ook naar Frankrijk en misschien nog naar andere landen. Daar had ik wel zoiets van, oh, dat had ik ook wel gewild. Dus dat vond ik wel een beetje een soort van, daar was ik wel een beetje jaloers. Ik heb nooit jaloezie gevoeld of zo van de anderen. We gunden elkaar zeg maar alles. Maar ik vond het wel heftig, ja, dat het allemaal op mijn pad kwam. We kon niet op, weet je. Ze ging naar het buitenland en ze ging naar Frankrijk en nummer voor de koning en nu de koningin. Duet met een populaire Franse band, in het voorprogramma mogen spelen, een tour door Frankrijk, in de Olympia in Parijs mogen zingen. Ik bedoel,
Is dat allemaal op mijn lijstje? Ja, dat klopt. Dat heb ik allemaal gedaan. En dat is echt waanzinnig. You got somebody love. Maar uiteindelijk vond ze het niet zo leuk als we dachten. Want ze was gewoon alleen. Ze vond het alleen reizen en het alleen reizen zo ver naar het buitenland niet fijn. Ik heb de band heel erg gemist. En ik weet ook nog wel dat ik alleen in een hotelkamer in Zweden zat en ze belden. Ik mis jullie. Want ineens moet je alles alleen doen. Interviews alleen, optredens alleen, slapen alleen. Weet je wel, we sliepen op een gegeven moment ook echt in een huis samen. En dat vond ik wel heftig. Dus ik dacht, maar wil ik dit wel? Ik ben een keer naar Engeland gevlogen door ons management om Sita toch een beetje op te peppen. Maar ja, ik ben daar de verkeerde persoon voor, want ik kwam in Engeland aan en ik vond alles geweldig. Ik vond het reizen geweldig. Ik wilde dat. Ik had de hele dagen wel mijn up in een hotel gezeten. Prima. Ik was daar niet de goede persoon voor. Dus toen zei ze ook van ja, maar ik vind dit helemaal niet leuk. Dat ik dacht, waarom niet dan? Het is toch helemaal te gek. Waarop Sita zei, ja, maar niemand heeft het me nooit gevraagd. Dan kon ik nog aan herinneren. Ik dacht, ja, dus natuurlijk, het is ook nooit gevraagd of ze überhaupt wel solo wilde, of ze überhaupt wel naar het buitenland wilde, of ze het überhaupt wel allemaal leuk vond. Ik voelde me wel heel erg veilig in de groep en ik vond het heel erg gezellig met elkaar. En natuurlijk, mijn solo-avontuur was ook helemaal te gek en dat had ik niet willen missen. Maar ik had gewoon net nog iets langer willen genieten van Chaotic en van ons succes samen. Wij hebben het natuurlijk wel een stuk makkelijker gehad dan Sita, want wij hadden elkaar nog. Maar voor mij was het wel echt dat er een heel groot gezicht uit de groep stapte. Want met z'n allen waren we één. En zonder Sita was het gezicht niet af. Het was voor mij wel het gevoel van het einde toen Sita wegging. Volgende week in 15 jaar na Starmaker. Het moment waar elke fan voor vreesde. Chaotic gaat uit elkaar. Kut. Maar wat was nou de reden dat ze er zo snel mee stopte? Ik heb hier de brief waardoor we echt officieel uit elkaar zijn gegaan. Ik heb besloten om per direct te stoppen met mijn werkzaamheden bij Chaotic. Maar hoezo stoppen?